De overheid trekt 150 miljoen euro uit voor de Limburgse Peel. Het geld is bedoeld om de natuur te herstellen en de stikstofproblemen aan te pakken. Dat geld gaat naar 5 pakketten met maatregelen. Die richten zich op deze gele natuurgebieden in beeld. De Peel is een kwetsbaar natuurgebied en leidt al jaren onder te veel stikstof. En juist daarom wilde iedereen vandaag van de landbouwminister weten of het akkoord in de Peel een voorbode is van het nieuwe stikstofbeleid. 580 agrarische bedrijven zijn er in Horst en de Maas. En dat verklaart hoeveel belangstelling er was voor het bezoek van de minister van Landbouw en Natuur hier in Griensveen vandaag. Voor de presentatie van het akkoord over de aanpak van de problematiek van de Peel. Want de hele landelijke pers was neergestreken bij herberg De Morgenstond. En dat had alles te maken met de stikstofplannen van het kabinet die dinsdagavond uitlekten. Daarin wordt gesproken van een zone van 1 kilometer bij kwetsbare natuurgebieden waar vrijwel geen stikstofuitstoot meer mogelijk is. Die 500 meter en 1000 meter bij kwetsbare natuurgebieden, waren die correct? Nou, uiteindelijk is zonering gewoon een motor achter ons pakket. Maar voor de exacte bandbreedte daarvan zult u echt nog even moeten wachten tot de 26e. Het is dus belangrijk om dat pakket als geheel te hebben en te wegen. En er nu niet losse onderdelen uit te halen. Maar iedereen weet dat er iets moet gebeuren om het natuurherstel te bevorderen. En daarom was er vooral trots bij de 22 overheidsorganisaties die elkaar vandaag vonden voor de aanpak in de Peel. Waarbij de maatregelen geborgd worden, een cruciale garantie bij de rechter. Dat weet ook de provincie Limburg. Wij gaan ook als provincie moeilijke keuzes niet uit de weg. Maar moeilijke keuzes die kunnen je alleen maar maken als je aan de andere kant ook weer perspectief hebt. En perspectief vind ik eigenlijk een hol woord. Want perspectief krijgt pas betekenis als je vergunningen kunt verlenen. Want daardoor kun je jezelf ontwikkelen, kun je verduurzamen. En dat is voor ons het allerbelangrijkste. En op het moment dat het kabinet volgende week vrijdag gaat zeggen we kunnen weer vergunningen verlenen, maar er zijn wel een aantal maatregelen voor nodig, dan vinden wij dat in ieder geval ook een uitlegbaar verhaal. Maar we moeten wel even gaan afwachten wat dan die maatregelen zijn en of dat perspectief er voldoende in zit. Maar dat is wachten op de definitieve plannen van 26 juni. Ja, door alle commotie rond stikstof was er minder aandacht voor andere belangrijke elementen uit het akkoord tussen de 22 overheidsorganisaties. Gelijk hebben is 1, maar gelijk krijgen is 2. En daarvoor moet je die maatregelen ook verkopen. Die even de beeldregie kan doen hoe je ons wil hebben. Oké, alle cameramensen even van de brug af, alsjeblieft. Beeldregie is belangrijk dus, zeker vandaag. Want het politieke spektakel dreigt de inhoud van het akkoord over de Peel volledig te overstemmen. Door alle commotie rond de stikstofplannen raakt het water een beetje uit zicht. En met name dat waterbeheer is veel belangrijker voor de Peel. Ja, uiteindelijk voor de Peel, de natuurkwaliteit daar, is stikstof eigenlijk misschien nog wel veel minder belangrijk. Maar water des te meer. Hè. De Peel heeft veel meer een hydrologisch probleem dan dat er een stikstofprobleem heeft. Dus we moeten ook gewoon vooral zorgen dat deze Peel, wat eigenlijk toch gewoon een badkuip is die enigszins lek is en die ook nog eens boven op een berg staat, dan is het moeilijk om daar water in vast te houden. Dus daar moet je heel veel maatregelen voor nemen. En dat kunnen we ook met deze middelen gaan doen. En dit plaatje van de brug in Griensveen moet die boodschap definitief tussen de oren krijgen bij het Nederlandse publiek.